hebben we het over de gevolgen van sneeuw. Hier in Oostburg is van de week net 10 centimeter sneeuw is net 10 centimeter sneeuw gevallen. Daar gaan we het over hebben. Wat vindt u van de sneeuw? Geweldig. Vindt u het een beetje gevaarlijk of leuk? Als er goed gestrooid wordt voor de auto's, is het niet gevaarlijk. Oké, dank u. Voor de oudere mensen wel. Oké. Van die kunnen meestal vallen. Wat zegt u? Die kunnen wel vallen. Ja, die kunnen vallen, ja. Ja. En lelijk. Wat vind jij van de sneeuw? Ik vind het een beetje saai en leuk. En waarom vind je het saai? Omdat dat aan het verkeer ligt. Veel ongelukken. Wat ik vind van de sneeuw? Ja, ik vind het erg lastig. Het is erg moeilijk om ergens te komen zo, hè, dus. En vindt u er ook leuke dingen aan? Of ik er leuke dingen aan vind? Nee, ik vind het gewoon vooral lastig nu. Als je bijvoorbeeld naar je werk moet of je moet naar school of zo, dan is het bijna niet te doen zo. Dus. Wat vind jij van sneeuw? Koud. Heel koud. Vind je dit ook leuk? Ik vind het geweldig. Ben je al een paar keer gevallen? Ja, ik kan zeker dit doen. Wat vindt u van de sneeuw? Ik vind het wel leuk, maar ook gevaarlijk. Nou, ik vind hem altijd leuk aan vechten, zoals dit! Die Voetbal! was gemist. Maar wat vindt u er nog meer leuk aan? Nou, ik kan sneeuwengeltjes maken. En daar als sneeuw tegen gaan gooien. Leuk. Heeft u al veel sneeuwpoppen gemaakt dit jaar? Nee. Maar eentje. Sneeuw? Eigenlijk niks. Het is veel te koud. Waarom? Het is zo leuk. Nee, ja, jullie zijn nog kleine kinderen. En wij vinden dat niet meer zo leuk. Ik vind het niet leuk. Waarom niet? Nou, het is wat te koud. En wit. Aan wet. Let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping. And I brought some corn for popping. Lights are turned down low. Let it snow, let it snow.